Woningbouwcoöperatie Thuis Wonen had deze maatregel genomen omdat ik de bevolking in Noord-Eerst-Friesland ouder wordt en hij ouder eind te huizen verhuizen wil. Omdat hield iets minder jonge gezinnen had als nijhierders melden, driegen dus leeg staan. De grote opknapbeurt moet het antwoord wezen op de krimp in het gebied. Dat is de hele opzet van het verhaal. We gaan het huislevensloopbestendig maken. Dat doen we vooral op plekken waar ook die zorgverlening gegarandeerd kan worden door Passana of Thuiszorg het Friesland. En het enige doel is eigenlijk om die mensen zo lang mogelijk in hun huis en dus in Noord-Oost-Friesland te houden. Een investering van 134 miljoen in het CNI. Ja. Betekent dat dat de hieren stijgen zullen? Nee, de huren zullen zich normaal blijven ontwikkelen. Dus dat is gewoon zeg maar, het inflatievolgende beleid zoals het Rijk dat voorschrijft. De huizen worden zo aanpast dat ze tenij wencomfort bieden kunnen voor mensen tussen de 30 en 90 jaar. Voor het predicaat levensrin bestendig verdwijnen de drompels in het huis en worden keukens en sanitair vernijd. Zou je zien kennen, wij hadden destijds in de hoeken stien er een koelkastopstelling los met een gasfornuis bovenop. Dat is eigenlijk net meer van deze tijd en vooral net voor morgens, zoals wij dat al zeggen. En geen drempels in het huis? Wij zeggen, als het geschikt wezen moet, dan moet het drempelloos wezen. Want meestal met een rollator of met een rolstoel zelfs, die kennen gewoon net door drempels en dat mag je voorkomen. De verbouwde huizen met een wapen wezen in de driegende leegstaan van de huizen. Doch neemt de woningbouwcoöperatie met de investering van 134 miljoen euro wel financiële risico's. Dat betekent dat de solvabiliteit, om dat moeilijke woord om maar te gebruiken, van de woningcoöperatie wel in de buurt gaat komen van het punt dat je zegt van nou moeten we verdomd goed opletten wat we aan het doen zijn. Maar ja, dat probeer je met elk bedrijf goed voor elkaar te houden.